Eelsum, een dorp krek boeten Dokkum. En de meesten die komen hier heel graag te wandelen. En dat snap ik wel. Hey Anneke, wat leuk dat jij het zien komt. Wat is het nou hier in Eelsum? Nou, ik ben voorzitter van de stichting Noord-Oost-Friesland Producties. En ik ben met mijn research bezig voor het muziektheater. En het wordt een prachtig muziektheater door Julius Schelthoff van Aitsema. Hij was burgemeester van Dokkum. Maar het begon eigenlijk al met een mooie schilderij. Wat hing het in het stadhuis van Dokkum. Maar dat hing het in Dokkum, we zijn nu in Eelsum. Waarom ben we nou hier dan? Nou, hij hier is in Staten, een boetenhuis. En want de begrip is natuurlijk in een huis. Ja, dat ken natuurlijk net, dat is vies te bescheiden. Ik begreep dat Julius voor een Dokkumer echt heel veel versgoed hier. Ja, hij heeft enorm volle versgoed. Hij was ook enorm rijk. Wist je dat hij dubbel zo volle, dus 2 keer zo volle belasting betalen als de nummer 2 qua rijkdom in Dokkum? Wow, hij wie dan dus echt wel heel rijk. Ja, zeker. Hij was de rijkste inwoner van Dokkum in Santje rijden. Maar als ik dat goed begreep, ging hij hier dus in het weekend heen om helemaal te Dres te komen. Ja, zeker. Hij liet zelfs een eigen oprijlaan liet hij zelfs onderlezen. En Master is zo mooi. En wat er ook nog die, hij had deze oprijlaan, had er helemaal mooi bjem, had er die helemaal omsingelen, zodat het duidelijk wie, dit is de wei naar Miestaten. Op eigen kosten. In deze tijd hij waarschijnlijk online er wel helemaal mee past, denk ik. Ik denk dat je al die drones boven vliegen en boven het dak om van het zien te letten wat al je voor hem wie. En ik denk echt wel dat er een YouTube kanaal hier, dat weet ik wel zeker, om te laten zien van, nou, kijk mij. Maar even terug naar het verhaal. Ja. Waar is deze man met dit hele verhaal, dit spektakel, zo'n groot huis? Nou, deze interessante man, omdat onderzoek je, zoek je naar Dokkum te gaan naar zijn huis. Daar kun je een hele grote informatie vinden. Oh, dat maakt het me wel hartstikke nieuwsgierig. Ik zoek jullie even verder op onderzoek uit. Hey, bedankt Anneke.